Welkom in Marta's atelier. Hoe bewaar je nu je pasteltekening? We weten ondertussen dat een pasteltekening heel frail is en dat je bij bepaalde papiersoorten het pastel er zo kan afhalen. We moeten dus een manier vinden om deze pasteltekeningen veilig te bewaren. Ik heb een methode gevonden en ik laat ze jullie zien. Wat heb je nu nodig aan materiaal? Wel, dat is in eerste instantie een pasteltekening, een kutter, eventueel een schaar, een lat, kleefband. Dit is hier dubbelzijdig kleefpapier. Dit is wit foambord. En dit hier is pergamentpapier of glacinepapier. Dit is het materiaal wat je nodig hebt om je pasteltekening veilig te kunnen bewaren. Ik heb ondertussen alles op maat gesneden. Dit is hier een stukje papier wat ik gebruikt heb bij de video over materiaalkeuze bij pastel. En dit dubbelzijdig kleefpapier, daar haal je een klein beetje of één zijde af. Dit mag dus richting vuilbak. Nu heb je een zijde papier en een zijde kleef. En dit moet je dan weten te positioneren op het foambord. Het vraagt een klein beetje oefening. Ik probeer altijd hier het hoekje juist te hebben en dan wrijf ik weg vanaf dit hoekje naar de zijden. Ik heb hier ook zo'n toestelletje dat ik eens kocht om papier te kleven en dit is echt heel goed. Om dit papier te gaan aandrukken, zodanig dat er geen luchtbelletjes meer tussen het kleefsel en het papier zitten. En dan haal je het tweede papier eraf. Het is soms een beetje zoeken. Ziezo. En dit is terug richting vulbak. Dan plaats je de tekening hierop en opnieuw kijk ik naar het linker hoekje. En dan laat ik de tekening vallen. Nu kan je hierop niet gaan wrijven, maar je legt er gewoon je pergamentpapier bovenop. En dan ga je dit gaan vastkleven op die manier. En zoals je ziet, er kleeft weinig of niks aan je pergamentpapier. Nu, dit is hier
Canson mitent. En canson mitent is extra gevoelig voor het loskomen van je pastel. Maar dan veeg je dit gewoon eventjes weg. En dan kan je de boordjes hier gaan afsnijden. Ziezo, ik heb nu het te veel aan foambord afgesneden. Ik heb dit cuttermes gebruikt. En wat ik nog wil meegeven wanneer je dit doet, plaats altijd je hand weg van de snijrichting. Wanneer je uitglijdt en je hand staat in de snijrichting, dan zit je gegarandeerd in je hand en dat is echt niet fijn. Dus doe dit alsjeblieft niet. Mijn pasteltekening zit nu mooi op dit foambord. En dan gebruik je opnieuw dit pergamentpapier. En dan ga je dit gaan kleven. Zoals je een geschenkje inpakt. Ziezo, onze pasteltekening zit nu veilig en wel verborgen achter het pergamentpapier. En op deze manier kan je ze dus bewaren, kan je ze stapelen of kan je ze natuurlijk, indien je dit kan, naast elkaar gaan bewaren, rechtop. Ziezo, ik hoop dat je dit interessant vond en tot nog eens. Dag!